Dag 4 van de Tulpenrally. Wauw. Vandaag gaan we naar Nancy, maar we staan nu nog op de start. Ja, we hebben de helft erop zitten. En het klassement begint zich daardoor ook wel een klein beetje af te tekenen. Het is nu de touringklasse die gaat. Maar Kersten en Bart Brouwer die vertrekken nu in de Cortina. Die hebben een behoorlijke voorsprong in de touringklasse. Maar nogmaals, we zijn op de helft, dus alles kan nog. Wie rijdt u de Tulpenrally? Met mijn zwager, Arnold, pensionado uit het leger. Wat goed, hij kan natuurlijk super commando's geven in de auto. Ja, daar ben ik het niet altijd mee eens, maar... Hoe gaat het? Ja, goed. We rijden in de touring-equipe en we staan nu derde. Zo. Dus dat is wel goed. Gisteren stonden we tweede, maar nu staan we derde. Maar ik denk dat we deze positie wel goed vast kunnen houden. Hoe leuk is dat om dat samen met je vader te doen? Ja, dat is zeker leuk. Ja. Ook omdat hij namelijk al zo vaak heeft meegedaan. En ik eigenlijk altijd al sinds kinds af aan, we hebben foto's dat ik gewoon 8 was met zo'n racepakje aan. En dat ik daar stond om mijn vader op te halen. Oh, wat leuk. Dat is wel heel erg leuk. Jullie zijn echt met een hele familie, hè? Ja, het is heel leuk inderdaad dat mijn neef met zijn vrouw erbij is. En hij heeft nou zijn zoon meegenomen. Dat is toch leuk om dat met z'n allen te kunnen doen? Het is heel bijzonder, dat beseffen we ook, ja. Ja. Daarom genieten we ook zoveel. So how do you like the Tulpenrally? Oh, I love it. This is Yeah? our second time, and it's just it's a good time. I don't really hang out with my cousin a lot, but here we hang out for 6 days straight, 10 hours a day. Yeah. So it's good. Maurits, Ja, is het niet jouw taak als navigator om te zeggen dat hij een klein beetje om de plassen heen moet rijden? klopt wel ja. Het is wel een beetje rommeltje heeft hij ervan gemaakt. Hè? Hoe gaat het tot nu toe? Goed. We hebben gisteren echt een goede dag gehad. We zijn vierde geworden. Dus we stijgen langzaam. Ja, ik zag algemeen ook de top 10 ingerold. Zevende. Dus het gaat eigenlijk best wel goed. Als ik de lijstjes bestudeer, gaat het behoorlijk goed. Ja, dus het valt niet tegen. We stonden ineens tweede tot onze schrik. Maar jullie gingen ook als een speer gisteren. Ja, dit ging wel lekker. Maar we hopen het vast te kunnen houden. Je weet het natuurlijk nooit, hè? We zijn pas op de helft. Hoe zijn je verwachtingen? Die hebben we eigenlijk niet. We blijven gewoon elke dag plezier maken en ons best doen. En vooral genieten van de omgeving, want die is schitterend. What do you like about the Tulpenrally so much? The twisty roads, Yeah. the organization, which is really great, the ambience, of course, and these all cars everywhere, and they are all part of the car history of Europe. Dit zijn geen grote problemen, hoop ik. Nee. Gewoon een beetje olie controleren. Hij moet het wel blijven doen, hè? Ja, want jullie staan nummer 1 van de touring. Wij staan nummer 1 en daarom ga ik ook nu weg. Anders zijn we te laat bij de start. Hoe leuk is dit? We doen natuurlijk de meest waanzinnige dorpen en steden aan. En in dit dorp hebben ze er echt veel werk van gemaakt. Iedereen is uitgelopen om alle deelnemers van de Tulpenrally te verwelkomen. Ja, en het is maar een klein dorpje, maar het lijkt alsof iedere inwoner hier zelf een klassieker heeft. En dat geeft denk ik ook wel aan hoe Frankrijk is. In Frankrijk genieten ze gewoon nog van klassieke auto's, genieten ze van autosport. We hebben een hele hoop deelnemers, die doen al heel erg lang mee. En toch lukt het jullie iedere keer weer om het behoorlijk moeilijk te maken. Hoe doe je dat? Ja, dat is het hele leuke. Er zijn natuurlijk heel veel verschillen in de kwaliteit van het kaartlezen van de deelnemers. Als je echt naar de top kijkt, die kunnen echt supergoed navigeren. Die rijden heel vaak rallies. Maar er rijden ook deelnemers mee die gewoon 1 of 2 keer per jaar een rally rijden. Of zelfs voor het eerst een rally rijden. Dus daarvoor hebben wij verschillende klasses. En die klasses kunnen we dan zo moeilijk maken dat het voor die deelnemer uitdagend is. Maar dat ze toch dezelfde beleving hebben en dezelfde mooie route blijven rijden. Gijs, ik denk niet dat we hoeven te halen wat jij in je verleden allemaal hebt gedaan
op het gebied van snelheid. Hoe is dat dan om een rally te rijden waar het niet allemaal om snelheid draait? Ik reed al tulpenrally in 65. Kijk, dat is leuk. Dat is 50 jaar geleden. En dan was het met klassementsproeven. En ben je dan nog wel bezig met het klassement? Ja, dat ben ik altijd. Want je bent en blijft sportman. Hoe oud je ook bent, dat maakt geen moer uit. En 50 jaar tulpenrally dus. Wat maakt het dat je ieder jaar weer terug wil komen? Je rijdt door Frankrijk in de meest mooie wegen. Dus lekker blijven rijden. Zolang het lijf het doet en de geest nog wil, dan blijf ik nog wel even aan de gang, denk ik. Dit is toch wel een geweldige dag, hè? Dit is de mooiste dag tot nu toe. Eindelijk een kapje eraf. Dus genieten. Ja. Hoeveelste keer is dit voor jullie? Voor ons de eerste keer. Wat fantastisch. Dus we trappen eerst overal nog even in. Dat is allemaal niet erg. En je ziet het wordt steeds beter en steeds meer ingespeeld op elkaar. Ja, dus we worden steeds beter. Naarmate de week vordert beginnen we het spelletje te snappen. Dus komt goed. Elke dag een beetje minder slecht. Hoe lekker is dit vandaag dan met deze dag zo rondrijden? Nou, dit weer. En dan hier gewoon zijn en sowieso met je beste vriend dit mogen doen, is geweldig. Ja, die tijden en die fouten, dat is natuurlijk wel een dingetje. Ja, dat is het zeker. Maar daarom moeten we ook zo rijden. Zodat we gewoon tijd hebben om te puzzelen op de momenten dat ze wat foutjes erin hebben gemaakt. En wij onze fout kunnen compenseren. Maar ja, goed, daarom gaan we gewoon best wel hard. Maar dat is volgens mij helemaal niet erg. Nee, dat is heerlijk. En hij rijdt gewoon hartstikke goed. Ik moet me wel klemmen, want we hebben geen gordels. Dus in de bochten moet ik me klemmen met mijn arm. Maar dat komt helemaal goed. En soms lig ik bij hem op schoot. Wat ben je aan het doen? Ik ben het stof van vandaag er een beetje aan het uitkloppen, want het was heel veel onverhard. Maar dat was helemaal te gek. De deelnemers die genoten daar echt van. Ja, als je die smiles op hun gezichten ziet, als dat een klein beetje glijdend en alles die gravel- en grindwegen overgaat, dat is fantastisch. Ja, en zij zaten natuurlijk ook helemaal onder het stof. Want bijna alle deelnemers die een open kapje hebben, die hebben open gereden vandaag. Ja, ze rijden niet allemaal alleen. Sommigen die rijden een klein beetje in een rijtje, dus je krijgt de volle laag van je voorganger. Dat is heel leuk. Heel leuk iets.